Ik ben 24 jaar oud, werk ik in een bar en in een restaurant. Naast mijn fulltime master werkte ik 30 uur in de week ernaast. Niet alleen omdat ik mijn rekeningen moet kunnen betalen, maar juist ook omdat ik eind januari afstudeer. En als ik dan niet een fulltime baan heb en ik moet in de horeca tegen minimumloon door blijven werken, dan wordt het heel snel onmogelijk voor mij om alles te betalen. Was ik een kamer aan het bezichtigen in Amsterdam van €800 per maand. En daar paste echt alleen een tweepersoonsbed in. En meer ook niet. Niet eens hoog genoeg voor planken om je spullen weg te kunnen bergen. En toen was ik eigenlijk zo boos op het feit dat ik dat overwoog. Omdat ik ook dacht, waar ga ik dit in godsnaam van betalen? Dat kan helemaal niet. Nou, dan begin je al eerst eens met een onbetaalde stage, terwijl je een dikke schuld hebt en je huur dus ergens van moet bekostigen. En vervolgens is het dus ook onzeker of je dan een fulltime baan vindt. Dus terwijl al die dingen op je afkomen, moet je ook gaan solliciteren. Ik ben heel optimistisch ingesteld en ik werk ook echt keihard. We zijn dan dus nu generatie Y. Nou ja, als dat dan de naam is die het wil geven, dan... Maar ik denk dat is. Ik durf me boos te maken om dingen. In plaats van dat ik dus heel erg leidzaam of mijn reactie op stress is dat ik in de actie en in de boosheid schiet. En dat kan heel constructief zijn.